is de laatste keer. Ik weet dat jij nu overleeft. Er komt een eind aan de Manolito Bar in Kolm. Eigenaar Johnny de Vries kwam er in coronatijd achter dat er meer is dan alleen maar werken en geld verdienen. En dat is eigenlijk ook een beetje mede de reden geweest dat ik zei van we doen nou even wat rustiger aan en we gaan wat meer genieten van alle mooie dingen om je zinnen. En ik ga nog een vrouw en een dochter van 14 en dat vind ik ook heel belangrijk. Ja. Toch, je houdt het wel een dubbel gevoel. Ik ga hier 18 heel hier zitten en dan is dit het laatste weekend. Dat is best wel een beetje dubbel, ja. Als je nou een café hebt wat helemaal net draait, dan besluit je tot een verkeer misschien. Maar wij draaien echt mega, zeg maar. Het weer elk weekend ramvol. En dan is het toch wel een beetje dubbel, ja. Wel mijn eigen keuze natuurlijk, maar het is wel dubbel. Het pand is intussen verkocht en de nieuwe eigenaar zal er wenningen van maatje. Ja, vroeger wie het een kerken, dat is ook heel wat oors. Ja, het is op zich een mooi gebouw, een prutte ruimte en hier kun je wel heel wat moois vermijden. Dus op zich snap ik die stap wel, ja. Johnny zegt waarom op een mooie tiert. Eigenlijk beleven we elke zaterdag een mooie ding hier. Maar we hadden hier fantastische jongeren in Kolm en omkrieken. En het is altijd jongen en feestvieren. En ja, ze hadden er echt altijd zin in dat boven weer even gaat en welke DJ komt er. En, ja, het is eigenlijk altijd, het is altijd leuk eigenlijk. Wat dat betreft, dat ging ontzettend missen. Ja. Dit weekend gaat de Manolito Bar voor de allerlaatste keer open. Ja, we hebben een jongen voor zeg maar de oudere garde, een soort stappers van toen. Dat is voor 24 plus. En mooi jongen is dan de allerlaatste jongen en dan is het voor 16 plus en ik ben 12 verdiepingen een feest vieren. Dus iedereen die nog wil, die mag dit weekend nog komen? Ja, dit is de laatste kans. Ja. We hadden van die Giele Manolietemunten, die ben alleen nog dit weekend nog geldig. Dus die kiezen dit weekend nog besteden, zeg maar. Ja.